Alweer de eerste aflevering van Op de Pot met en vandaag zit Oes naast me. Hi Oes. Hey! Hey! Ik hoor je wel, maar ik zie je niet. Nee, precies, daar heb ik ook een beetje last van. Dus het is vooral, we moeten het vooral van het verbale hebben. Ja. En de rest dat bedenken we er dan maar een beetje bij. Dat is goed. Hey, jij zit al best wel een hele lange tijd in de muziekbranche. Waar is het precies mee begonnen? Nou, ik was trouwens bang dat je ging zeggen dat ik al een tijdje op de pot zat. Ja, maar dat ook. Terzijde. Nee, het is, in 2002 ben ik begonnen met een reggae-band. Ja. En we hebben toen een aantal singles uitgebracht en we zijn 4 jaar bij elkaar geweest. Heeft me allemaal leuke dingen opgeleverd bij radio, televisie, toffe optredens. En uiteindelijk ben ik alleen verder gegaan omdat de band viel uit elkaar, mensen hadden te druk. Je kent het wel. En toen dacht je ook, de Voice of Holland, die pak ik even mee. Toen kwam de Voice of Holland op mijn pad en ik dacht, nou als ik dat al een keertje wil gaan doen, dan is dit gewoon het juiste moment. Dus dat heb ik gedaan. Heel tof, overigens. Echt een hele spannende, coole ervaring. Jammer dat ik niet door was, maar ondanks dat ik niet door was, ben ik toch blij omdat ik iets van mezelf heb mogen laten zien. Ik heb een Nederlandstalige versie mogen schrijven op Despacito voor de mensen die het gemist hebben. Die kennen we. Dus, en dat leverde weer honderden nieuwe fans op en weer uitnodigingen bij radiostations en interviews. En inmiddels had ik ook alweer een nieuwe EP klaar liggen. Dus dat kwam heel mooi, dat kon dan mooi zo erachteraan. En dat is samen single? Nee, Samen Single is 1 liedje van de EP. Maar laten we het daar eens over hebben, Samen Single. Want ik heb het net al even gehoord hier bij Willem in de studio. Mooi nummer ten eerste. Dank je. Ik vond hem ook, want jouw inspiratie komt ook een beetje uit je eigen leven vandaan, geef je ook aan. Ja. En ik vond hem best wel kwetsbaar vanuit jouzelf ook. En hij intrigeerde me wel. Hij kwam echt wel binnen dat ik dacht, nou volgens mij hebben wij denk ik allemaal wel eens last gehad van relatiestrubbelingen. Of dat je het idee hebt dat je naast elkaar leeft en naar mijn idee is er ook niks eenzamer dan dat. Nee, precies. Nou, dat vind ik mooi dat je dat zegt. Of tenminste, niet dat je dat zo voelt, dat je het hebt meegemaakt, maar dat je het herkent. Want ik zie iemand heel hard lachen. Ja, de camera nou, die leiden mij ook even af. Nee, want nou ja, kijk, de reden dat ik Nederlandstalig dit soort liedjes schrijf, is omdat ik dit soort, weet je, liedjes die je een hart onder de riem steken wanneer je het moeilijk hebt als vrouw zijnde, die mis ik een beetje. En die vond ik wel heel veel in het Engels, maar ik dacht, ja, hoezo is dat niet in het Nederlands? Dat is veel makkelijker te begrijpen, weet je gelijk waar het over gaat. Ja. Nou ja, wat je ook aangeeft, hè, als je zelf mensen die wat minder taalvaardig zijn bijvoorbeeld, of tenminste echt een beetje aan het Nederlands hangen. Ja. Hè, anders kun je wel een beetje datzelfde denk ik een beetje vinden bij een Beyoncé, of hè, laten we even Our Boy, Irreplaceable, noem het maar op. Anouk vind ik zelf, heeft er ook wel hele goede teksten voor, die heeft natuurlijk ook wel wat dingen, maar goed, daar laten we het daar niet veel over uitwijken. maar goed, daar jouw inspiratie van, jij dacht er zijn onvoldoende powervrouwen in Nederland die dat soort strubbelingen, dingen gewoon in het Nederlands eigenlijk gaan uiten in de muziek. Precies, en dus daar ben ik voor. Te gek. Ja. Te gek. Hey, wat ga je nog meer doen bij Willem zo? Ik ga nog 2 liedjes zingen van de EP. Op die EP staan 8 liedjes. Ja. En die zijn vanaf 12 februari allemaal te beluisteren op Spotify, iTunes, etc. Hey, en tot slot, hè, want jij hebt natuurlijk Friese roots. Ja. Nou, culturele hoofdstad 2018, plannen? Nee, nog niet. Dus organisatie, bel me 0611, bel jezelf. Nee, grapje. www.oesmuziek.nl en daar staan de contactgegevens op. Precies, doen we dat. Hey, heel veel succes, wij gaan van je horen en even doorspoelen wel, hè? Ik krijg er aan bij van, dus ik vind het wel goed zo.